Hey hoi, leuk dat je kijkt naar weer een nieuwe video op mijn YouTube kanaal. Ik ben Naomi van Journal by Naomi en vandaag gaan we gewoon weer lekker een Journal with Me video doen. De laatste in deze mooie blauwe journal van Journal This. En dan gaan we volgende week, ja ik denk al wel volgende week, bezig in een nieuwe journal. En dat wordt de ABC Journal, ook van Journal This. Die hebben jullie voor mij uitgekozen op Instagram. Dus daar ga ik volgende maand mee aan de slag. Dus dit is de laatste van augustus. En qua spreads, ik lag niet achter. Maar voor jullie lig ik natuurlijk een beetje achter. Want het zijn spreads van ergens nog in augustus. En ik denk als deze video online komt dat het bijna september is. Maar goed, we gaan lekker aan de slag. Het is alweer 3 weken geleden sinds de laatste video. Ik heb echt eventjes enorm genoten van de rust en het niet hoeven maken van video's. Dat was echt heel erg prettig. En nu gaat het gewone leven voor de mensen in Zuid. Die zijn natuurlijk alweer aan het werk. Tenminste, als je in het onderwijs werkt of kinderen hebt die naar school gaan. Die zijn alweer naar school. En aanstaande maandag moet midden ook alweer. Gaan wij nog even lekker ertussenuit. Dan is het heerlijk rustig. We gaan naar een landalpark in Overberg, heet het daar zo, bij Veenendaal. En dan zijn ze daar ook alweer naar school. Dus volgens mij is dat de rustigste week. Daarom was het denk ik ook de goedkoopste week. Gaan wij nog even een weekje daarvan genieten. Want ik weet niet of ik dat verteld had. Maar Disney hebben we verschoven naar de herfstvakantie. Hebben we inmiddels ook geboekt en zo. Yes, echt super veel zin in. We dachten dat het wel eens heel warm kon zijn eind augustus. En het begin november iets minder warm is in Disney. En hopelijk iets minder druk. Dat zou heel erg prettig zijn. Dus, maar ik wilde niet 6 weken thuis zitten. Dat is echt wel heel erg lang. En ik merk nu ook dat we zijn nu de 5e week. Dat ik wil nog niet echt aan het werk. Maar ik wil wel weer gewoon een beetje ritme erin. Dus vandaar dat ik ook gewoon weer ben begonnen met het maken van video's. Ik heb vandaag bijvoorbeeld deze. Oh, ik bedenk mij nu ineens. Deze video komt helemaal niet online. Die komt er als een week later. Dus dan moet ik ook alweer bijna aan het werk. Dus alles wat ik net zei. We komen vandaag alweer terug van die vakantie. En maandag moet ik dus weer aan de slag. Volledig opgeladen. En er weer aan toe. Hoop ik. Ja, 6 weken vakantie is ook wel echt genoeg. En ik moet je eerlijk zeggen. Ik heb ook echt helemaal niets aan school gedaan. Ik heb mijn mail niet gekeken. Echt geen idee. Ik heb wel al dingen bedacht. Hoe ik mijn lokaal in wil richten. Ik heb dingetjes gekocht op Temu. Die ik heel graag in de klas wil gaan gebruiken. Want ik kom namelijk overal op TikTok met name filmpjes tegen van juffen die hun klas alweer aan het inrichten zijn. En sommige klassen. Oh, ik zou echt gek worden. Zo ontzettend druk. Vooral in Amerika is dat echt verschrikkelijk. Waarom moet het allemaal zo druk zijn? De kinderen ooit, toen ze tafels bij ons, kleurtjes van tafels gingen uitzoeken, toen zeiden de leerlingen, doe maar pastel, want dat is wat rustiger. Nou, als ik sommige klaslokalen in Amerika zie, het is echt verschrikkelijk. Ik heb dus vooral praktische dingen en een muursticker van plantjes op een plankje. Ik dacht, het moet vooral rustig in mijn lokaal blijven. Dat er een goede werksfeer, goede leerhouding en dat soort dingen. En niet dat je gek wordt van alle wilde posters die daar aan de muur hangen. Dus dat heb ik een beetje bedacht. Ik heb wel weer 2 keer gedroomd over school. Dat is ook niet goed natuurlijk. Maar dan merk ik dat ik gewoon daar weer ruimte voor heb. Dat ik daar wel weer, misschien wel weer gewoon een beetje aan toe ben. Om weer het normale ritme in te gaan. Dus jullie horen dit pas. Het is nu 21 augustus. En deze video komt pas, oh, ik durf niet uit mijn hoofd te zeggen, 23, 30 augustus komt die pas online. En ik heb hem zelfs al nog een week eerder gemaakt. Dus ik lig een beetje achter. Maar ik dacht, ik ga gewoon vandaag, dus de 21ste, heb ik heel veel tijd om eventjes video's te maken. En video's online te zetten. En vooruit te werken. Want wat er allemaal na de vakantie gaat gebeuren, zou ik je zo even vertellen. Even over deze spread.
Ik weet uit mijn hoofd nu even niet waar de pagina van is. Ik weet dat het een site is of een Etsy-account is. Nou, waar ik in ieder geval een abonnement op heb. Dat je alles wat ze krijgen, zeg maar, mag hebben. En er zat een hele grote steampunk-serie bij. Dus ik zal, als ik het kan vinden, zet ik het hieronder natuurlijk eventjes in de beschrijving. Maar ik heb zoveel dingen opgeslagen op mijn laptop dat ik soms ook gewoon totaal niet meer weet waar het vandaan komt. En het stencil is ook een goede vraag. Gumiaplan of zo? Ga ik ook nog even opzoeken of ik dat kan vinden. Ik heb het in ieder geval, volgens mij zag ik het net langskomen dat het mijn stapeltje is die ik bij Kimya verpakkingen heb gekocht. En ik merkte dus dat mijn inkt leeg was. En ik koop dan niet meteen een nieuwe pet. Nee, ik heb zo'n re-inker en daar kun je echt heel erg lang mee doen. Dit is wel mijn tweede re-inker al voor deze kleur. Vintage foto gebruik ik gewoon heel lang. Nou, en ik had het dus nu gedaan en ik dacht, het moet gewoon nu eventjes indrogen. En aangezien ik de randjes al had gedaan, kon dat even. Ik verdeel het hier alleen, je ziet het nu heel mooi, eventjes over de inktpad. Echt super handig systeem dit. Nou, wat heb ik dan allemaal gedaan? Want jullie vinden het altijd wel leuk om zo'n kletsvideo en een beetje een update van wat er allemaal is gebeurd. Sinds 2 augustus. Ik moet je eerlijk zeggen, ik heb geen flauw idee wat ik allemaal gedaan heb. Uitjes met de kinderen uiteraard. Ik ga even de agenda erbij pakken. Misschien staan daar nog wel dingen in. Oh, dan moet ik niet de foto's erbij pakken. Dat doe ik dus altijd, hè? Dan denk ik dat dat hetzelfde is. Oh, 1 en 2 augustus heb ik iets gedaan. Oh, dat was de tweede journalmiddag natuurlijk. Oh ja, laat ik daar nog wel even iets over vertellen. Want ik heb vorige keer wel iets over de eerste journalmiddag verteld, volgens mij. Maar nog niet over de tweede. En ja, ze waren alle twee heel erg leuk. De tweede was een beetje kleiner, waren wat minder mensen. Waar ik echt wel van baalde, waren de hoeveelheid afzeggingen die ik had. Echt veel. Ook laatste moment. Allemaal goede redenen hoor. Maar ja, daar baal ik dan toch van. Want je hebt er toch wel op gerekend. En op een gegeven moment dacht ik ook, zit nog maar met 1 iemand straks te journalen. Omdat heel veel hadden afgezegd. Maar gelukkig nog wat laatste mensen. Op laatste moment nog wat mensen erbij kwamen. Deed niks af aan hoe gezellig het was. Het was echt super, super, super gezellig. En zeker voor herhaling vatbaar. Alleen zal het dan, want de herfstvakantie zit ik natuurlijk al in Disneyland. Dus dat wordt hem sowieso niet. De kerstvakantie lijkt me geen goede optie. Dus dan zou het pas voorjaarsvakantie worden. Dat vind ik wel heel erg lang duren. Dan is voor mij de enige optie op een maandag. En misschien dat ik er dan nog eentje doe tussen bij de beurzen in. En anders wordt het een maandag in november. Eerder is er gewoon echt geen tijd. Zou ik niet weten hoe ik dat in moest plannen. Dus laat me even weten of je maandag een goed idee vindt. Ik heb deze video helemaal niet geëdit. Maar maakt op zich ook niet zo heel veel uit. Hè? Dan zie je even hoeveel loops ik zelf nog heb liggen die ik nog moet gebruiken. Het is echt verschrikkelijk wat ik aan hoeveelheid. Deze is van Scrap Art Journal. Oh, dat is een hele goede vraag. Ze heet heel anders op Instagram. En ik heb laatst een unboxing ervan gemaakt in een reel. Dus moet je even op Instagram kijken hoe ze precies heet. Maar daar staat een reel van online. En dit was dus de steampunk versie. Dus journalmiddagen, zeker voor herhaling vatbaar. Maar dan gaat het alleen, de enige mogelijkheid is dus op een maandag. En anders pas weer in de voorjaarsvakantie. En de meivakantie zou hem ook wel niet worden, want ik gok dat we dan weer op vakantie gaan. En op vrijdag, dat is mijn vrije dagen zijn maandag en vrijdag. En op vrijdag is mijn man altijd of thuis aan het werk of vrij. Dus dat is ook geen optie. Nou, wat hebben we verder nog gedaan? Verjaardag van mijn neefje, die is alweer 4 geworden. Het is toch verschrikkelijk hoe snel dat gaat. Ik ben naar de huisarts geweest. Hebben jullie dat verhaal een beetje meegekregen? Ik had namelijk een vraag gesteld. Of jullie nog tips hadden voor wat helpt tegen de overgang. Ik was namelijk naar de huisarts geweest. Al 2 of 3 jaar geleden. Nee, 2 jaar geleden kreeg ik enorme hoofdpijn. Echt migraine, schele hoofdpijn noemde mijn huisarts het. Omdat ik er echt schil van ga kijken.
Als ik ongesteld moest worden. Dat is echt heel naar. Dus toen ben ik aan de pil gegaan. En dat is heel lang goed gegaan. Dus 2 jaar eigenlijk. En sinds een tijdje komt die hoofdpijn net weer dwars doorheen. Ik slik de pil dus gewoon door. Het interesseert me ook echt helemaal niks als jullie dit allemaal weten. Maar toch komt die hoofdpijn er dwars doorheen. En ik dacht, ik ga ze even vragen van... Goh, zijn er nog andere dingen die we kunnen doen? En toen zei de huisarts, ja, ik ga je aan een nog heftigere pil zetten. Daar was ik al niet zo heel erg happig op. En ik ga je... je moet even een testje doen online en die mail je dan. En dan ga ik kijken of we je naar een of andere overgangskliniek in Drachten kunnen doorverwijzen. Nou, het duurde echt lang. Vrijdag of zo had ik pas antwoord. Die pil, die zwaardere pil, die bleek helemaal niet leverbaar te zijn. Dus dat was geen optie. En toen kwam het antwoord van de gynaecoloog. Ik denk niet dat deze mevrouw een overgang is. Nou, dan ben ik dus gewoon klaar, hè. Dan denk ik... Zoek het ook gewoon maar uit. Ik ken allemaal klachten echt. En die huisarts had alleen maar die vragenlijst gestuurd. En een beetje vaag wat de klachten waren. Dacht ik. Ik ken mijn lijf echt zo goed. Ik weet echt wel wat er aan de hand is. Als jullie me niet willen helpen. Laat maar. Dus vandaar dat ik al die vragen aan jullie had gesteld. En inmiddels ben ik met speciale vitaminepillen begonnen. En voor de rest zoek ik het nu lekker allemaal zelf wel uit. Als ze me niet willen helpen. Dan maar niet. Ja, weet je, dus zo ben ik dan ook. Dan ga ik het op mijn eigen houtje wel proberen. Dus dat was die week eigenlijk een beetje wat er allemaal aan de hand was. En verder, het is gewoon, ik ben niet de vrolijke zelf die ik normaal... Ja, misschien ook niet helemaal ben. Ik ben nou niet echt een heel uitbundig iemand. Maar ik hoopte dat we daar iets aan konden doen. En nu denk ik los het zelf inderdaad wel op. En wat ik dus deze vakantie ook heel erg heb gedaan, is de tijd voor mezelf genomen. Dus voor mezelf gejournald. Mijn journalspullen lagen ook beneden. Ik kon dan ook geen video maken. En ik had echt zoiets van, ik heb het gewoon echt even nodig om nu een boek te lezen. En voor mezelf te journalen. Dingetjes uit te zoeken. Ik heb het huis opgeruimd. Ik heb echt veel weggegooid. Daar ben ik trouwens heel goed in. Journalspullen heb ik heel veel. Maar de rest in mijn huis kan ik altijd heel goed afstand van doen. Dus ik heb de zolderkast opgeruimd, kleding weggegooid. Dat hebben we afgelopen maandag allemaal naar de stort gebracht. Echt een grasmaaier die het niet meer deed. Allemaal ja, dingen die gewoon al in de garage stonden en op zolder stonden waar we helemaal niks meer mee deden. Dus heerlijk opgeruimd. En natuurlijk koos ik wel een van de warmste dagen uit om dat dan lekker op zolder te gaan staan doen. Dat moet je niet doen, tip van mij. En verder ben ik nog met mijn zusje en haar kinderen naar de dierentuin geweest. Ik zei net al, mijn neefje is 4 geworden, maar ik heb ook nog een neefje van 5 maanden. Dus daar zijn we heerlijk met 4 kinderen en wij 2 naar de dierentuin geweest. Ook zo'n vreselijke warme dag. Maar we hebben het echt heel erg leuk gehad. En heel erg gezellig. Wij zaten vooral te puffen en te steunen omdat het zo ontzettend warm was. Maar die kinderen hebben zich... heerlijk vermaakt en ik heb er echt van genoten. Ik moet er niet aan denken om weer kleine kinderen in huis te hebben. Maar zo voor een dagje vind ik dat heel erg leuk. We zijn ook nog naar een openluchtzwembad geweest in Annen. Misschien als je hier in de buurt woont dat je het kent. Ik was er nog nooit geweest, maar absoluut de moeite waard. Dus dat ga ik zeker volgend jaar weer doen. Dit jaar zal het wel niet meer worden, qua weer ook, maar ook qua tijd. Maar ja, absoluut een heel leuk zwembad. Sarah is in de vakantie in allerlei openlucht zwembaden geweest. Maar ik dus alleen daar met de vriendin, haar zoontje en de kinderen. Heel erg gezellig gehad. Dus je hoort het niet. Oh ja, ik wou zeggen niet zo heel veel uitjes, maar dat is niet waar. Want daar moet ik ook nog even iets over vertellen. En ondertussen journal ik gewoon verder in beeld. Afgelopen zaterdag, dus voor jullie alweer 2 weken geleden, had je in Kampen het journal spektakel. En, trouwens, dit papier is van Polka Art Studios en daar paste deze tape van dat merk van net dus echt heel erg goed bij. Dus vandaar dat ik daar die erbij heb gepakt. En daar was dus in Kampen was Crea spektakel en daar wou ik vorig jaar ook al heen. Toen
regende het heel erg. Toen zaten we wel in de buurt of reden daar langs, ik weet het niet meer. Maar dit jaar had ik zoiets van, ja, laten we dat doen. En de kinderen vinden dat natuurlijk helemaal niet leuk. Zij trouwens wel, maar Koen natuurlijk niet. En toen zei ik, nou, dan gaan we daarna de potwalk doen in Hattem. Ik denk, Kampen, Hattem, dat ligt vast heel dicht bij elkaar. Dat klopt. Dus wij op weg naar Kampen, we waren best wel op tijd vertrokken. En we kwamen daar aan en er was gewoon geen parkeerplaats te vinden. Jasper had zoiets, mijn man had zoiets van, laten we parkeren bij een hele grote parkeerplaats bij het station. Nou, daar waren ze aan het verbouwen. Maar het was wel een hele grote parkeerplaats. Stampvol. Toen zei ik, nou, we proberen nog een andere. Dus aan de andere kant van de stad. Was ook een grote bij een zwembad in de buurt of zo. Bij een sporthal, ik weet het niet precies. Ook vol. Nog eventjes langs het water gereden. Alles vol. Het was echt verschrikkelijk. Ik was er echt helemaal klaar mee. Ik denk, dan maar niet. Dus de tip voor iedereen die gaat, en die heb ik ook zelf gekregen, ga gewoon in Zwolle parkeren en dan met de trein. Want in Kampen zelf was gewoon echt geen parkeerplek meer te vinden. Ik zei, laat maar. Zo'n spektakel kan het dan ook niet zijn, dacht ik. We gaan wel. Oh ja, dit zijn die stencils van Gumia Plan, heet het volgens mij. Het is bij Kimia Verpakkingen gekocht. Dus ik zei, we gaan weg. Ik had al het begin van de potwalk had ik al ingevoerd in Google Maps. En we waren dus op weg om naar Hattem te rijden. En toen zag ik dus op die parkeerplaats bij die sporthal, waar eerder geen plek was, ineens een plekje. En toen kwamen we reden daar dat terrein op. Er was al een vrouw die in de auto zat gebaren. Nee, is geen plek, geen plek. Maar ja, ik had dat plekje natuurlijk gezien. Het was een heel smal plekje, dus wij moesten ook allemaal uitstappen. Maar yes, toch nog gelukt. En ja, ik vond het echt heel leuk. Het is niet super groot. We hebben geen workshops gedaan. Je kan in de kerk kan je allemaal workshops doen. Hebben we niet gedaan. Ik heb met Sarah ben ik de markt overgelopen. Je hebt het dan in de winkelstraat. Staan diverse kraampjes. En daarvoor, ja, op de laatste kerk staan de meeste kraampjes. Niet zo heel veel gekocht. Ik heb bij Knutselengeltje wat gekocht. En toen later dacht ik, oh ja, wij staan in Harderweg natuurlijk ook altijd op dezelfde beurs. En verder, Sarah heeft vooral veel gekocht. Ik heb wat papiertjes gekocht, maar niet uitbundig veel. En achteraf zag ik nog ergens bij Hobby Studio of zo, hadden ze een hele gave stempel van een steampunk dame. Die heb ik dus niet gezien. Terwijl ik weet dat ik daar heb gestaan. En ik dacht, oh leuk, ze hebben hun eigen merk stempels. En toen ben ik al die stempels bij langs gegaan. Maar die heb ik dus niet gezien. En toen zag ik dat dus later online, dat ze die daar voor het eerst mee hadden. Toen dacht ik, nou, die moet ik dus nog eventjes. Hopelijk kom ik die dan of in Rijswijk of in Harderberg tegen. Ik weet niet of ze daar staan. Maar ja, dus dat was erg leuk. Maar ga dus alsjeblieft met de trein. Want het was echt qua auto niet te doen. De mannen zijn een of andere stripactiviteit geweest. Iets over strips hadden ze daar ook. En nou, die vonden ons toen wij dus bij Knutselengeltje als laatste. Want dat was het eerste kraampje waar we waren. En toen zei ik tegen haar, nou, niet meteen hier kopen. We gaan eerst even kijken, komen we straks wel terug. En nou, dat is het inderdaad geworden. Dat was toen ook het laatste kraampje. En toen hadden de mannen ons weer teruggevonden. Dus erg leuk. En toen zijn we naar Hattem gereden. En mocht je die potwalk gaan doen. Het is dus het verhaal van Nederland. En dit ging over Willem de Vijfde. Stadhouder Willem de Vijfde. En we vonden het verhaal van de potwalk zelf niet heel boeiend. Maar de omgeving en Hattem wel echt heel gaaf. En we waren daar precies om lunchtijd. En ik had ook honger en we hadden in Kampen geen zin meer, want dat was zo druk. En als je daar start, dan start je ook bij een soort herberg waar je heerlijk kunt lunchen. Dus dat hebben we als... Ik zei, ik moet ook plassen. Dus ik ga eerst eten en plassen en dan gaan we aan de potwalk beginnen. Dit stencil die ik nu heb, die is van Dutch Doobadoo, heet dat zo. En die heb ik dus op Crea Spectakel in Kampen gekocht. En nou, we gaan die potwalk was gewoon heel mooi. Hattem is echt een heel leuk stadje. Of dorpje. Nee, stadje denk ik. Was er nog nooit geweest. Dus voor mij en Kampen en Hattem waren gewoon alle twee plekken waar ik nog nooit was. Het zijn Hanzesteden natuurlijk. Beide de steden in dit geval. Absoluut de moeite waard om de potwalk te doen. Omdat je op hele mooie plekjes komt.
het verhaal, ja, ik kende het verhaal voor een groot gedeelte natuurlijk wel als geschiedenisdocent. En het is heel prettig om naar de stem van Daan Schuurmans te luisteren. Dat is toch absoluut geen straf. Dus ja, dat zijn de uitjes die we een beetje hebben gedaan. Wat ook nog heel erg leuk is om met de kinderen te doen in de vakantie, is het zwembad in Joure. Swimfun heet het. Ga er wel vanuit dat het in de zomer heel erg druk is. Misschien is daar altijd wel druk trouwens. Ze hebben een wildwaterbaan en twee glijbanen en een golfslagbad. Dus voor de kinderen echt fantastisch. Ik ben even in het golfslagbad geweest en heb naar de kinderen gekeken toen, en mijn man trouwens, toen ze van de wildwaterbaan afgingen. En toen ben ik lekker een boek gaan zitten lezen. Maar absoluut heel leuk zwembad om naartoe te gaan. Ook buiten de vakantie. Gewoon eigenlijk altijd leuk om naartoe te gaan. Dus dat is ook nog een tip als je in het noorden woont of hier op vakantie gaat volgend jaar. Swimfun in Joure. Dan zijn we wel zo'n beetje bijgepraat, hè, denk ik. Tenminste, ik ben voor een groot gedeelte bijgepraat. En voor jullie dus vandaag kom ik terug van vakantie van Landal Amerongse Berg. Daar zijn we al een keer eerder geweest. We hadden het gekeken, 2015 zijn we daar eerder geweest. 9 jaar geleden, toen was het park nog in aanbouw. Toen stond het er nog niet helemaal. Zaten we in een kinderhuisje vooraan op het park. Niet zo heel veel te doen op het park. Wij hebben de kinderen gevraagd. Wil je een luxe huisje met een klein zwembad? Of wil je een uitgebreid zwembad met glijbanen en dat soort dingen en een shithuisje? Want dat is eigenlijk altijd de combinatie. Dus toen zeiden ze, nee, we willen liever een luxe huisje. En als het zwembad dan gewoon een zwembad is, dan nemen we wel een bal mee en prima. Dus dat is het geworden. Liever een luxe huisje. Ja, het zijn ook gewoon echt luxe paadjes. Ja, ik kan er niks aan doen. Je moet mij dus ook echt niet op vakantie laten gaan in een tent of in zelfs een glamping. Echt niks voor mij. We zijn een paar jaar geleden in, is dat Koldenhoven? Ook een landalpark. Het zijn gewoon zulke oude huisjes. Het was toen heel warm. Het was niet te doen in het huisje. Dus nee, dan kies ik toch liever voor de wat nieuwere huisjes. Maar ik moet je eerlijk zeggen dat deze echt goedkoop was. En ik wilde eerst gewoon een midweek. Want ik dacht, ja, we gaan natuurlijk in de herfstvakantie al prijs doen. Super duur. En we zijn al op vakantie geweest. Dus het is dit jaar wel een beetje extreem bij ons, hoor. Dat is absoluut niet elk jaar zo. Maar ik wilde heel graag met de kinderen naar Disney. Dus vandaar dat we dit jaar een beetje luxe doen. En wat zou ik zeggen? Oh ja, een midweek wilde ik eerst. En toen was een week, het scheelde €150 of zo. Ik zei, nou, doe dan maar gewoon een hele week. Dus vandaar dat we van vrijdag tot vrijdag even lekker eruit zijn geweest. We gaan zeker ook nog een pottenwonk doen. Dus daar ga ik vast nog wel wat over vertellen. We gaan naar Oude Hans Dierenpark. Daar gaan we eigenlijk elk jaar. Ik denk dat we vorig jaar voor het eerst niet zijn geweest. En verder gaan we daar elk jaar eigenlijk wel een keer heen. En nu zijn de koala's, dus die wilden we heel graag zien. En verder zien we wel wat we gaan doen. Nou ja, en dan begint maandag dus gewoon het normale leven weer. Alhoewel de eerste week natuurlijk nooit normaal is. Ik moet namelijk gewoon de hele week werken, die eerste week. Mijn leerlingen zijn maandag nog vrij, maar docenten moeten gewoon vergaderen. We beginnen altijd met een algemene vergadering. We eindigen altijd met een algemene vergadering van de directeur. En de directeur begint ook weer met een praatje. Dus ik ben heel benieuwd wat in die 6 weken er allemaal anders is. En daarna, weet je, nog met het team vergaderen, mentorenoverleg, al die dingen, zodat de introductieweek gewoon goed gaat. Want de eerste week is natuurlijk introductieweek. En dinsdag, woensdag, donderdag en vrijdag heb ik activiteiten met mijn klas. Dus die eerste week werk ik altijd volledig. Vandaar dat ik nu ook alle video's aan het klaarmaken ben. Omdat het gewoon een hectische, maar wel heel leuke week is. We gaan op vrijdag altijd naar Lauwersoog. Normaal gaan we altijd wat lopen. Nu niet. Het getij is niet goed. Yes. Yes. Ik zeg altijd tegen de kinderen dat het heel leuk is wat lopen. Maar ik vind er echt helemaal niks aan. En zeker niet als je het elk jaar moet doen. Die vieze drek en die meur. Oh, ik ben een van de weinige docenten die ik niet leuk vind. Maar
Ik zeg altijd enthousiast dat het het leukste uitje van het jaar is. Dan gaan ze allemaal tenminste met me mee die drek in. Maar een week later zeg ik, ja, was vreselijk, hè. Oh, mevrouw, hoe zei dat leuk was. Ja, ik moet wel wat, hè, om iedereen mee te krijgen. Dus in mijn All-Stars die ik elk jaar aan heb en gewoon lekker was, dan kunnen nu in de kast blijven. We gaan wel naar Lauwe's Oogmacht en andere activiteiten doen waarbij we dus niet zo vies worden. Dat scheelt een hele hoop. Dus die eerste week is dan alweer om. En dan heb ik alleen de maandag nog vrij. Zaterdag en zondag natuurlijk ook. Maar we hebben nog een trouwerij. En we hebben misschien nog een feestje in Noord-Brabant. Moeten we nog even kijken of we dat, hoe we dat gaan doen. En of we dat gaan doen. En ja, dan die maandag ben ik vrij. En dan moet ik gewoon dinsdag, woensdag, donderdag werken. En vrijdag is Rijswijk, is Crea Weekend Rijswijk. Dus dat betekent donderdagavond de auto inpakken. En vrijdagochtend om 5:30 wegrijden. 6:30, ja, nou, misschien wel, ga ik wel eerder deze keer. En, nou ja, dat is dus nog één dag om het voor te bereiden. Dus ik ga zo meteen boven ook alvast alle kratjes klaarzetten. Want dat ga ik in die ene dag gewoon niet redden. Het meeste ligt klaar hoor, maar het moet gewoon allemaal netjes even in de kratjes en zorgen dat ik alles meekrijg. Dus ja, als jullie dit horen, is het nog 2 weken tot Rijswijk? Ja, jeetje. Op dit moment, dus 3 weken voor Rijswijk, heb ik echt nog super, super weinig aanmeldingen. Ik hoop dat dat, als jullie dit horen, al heel anders is. Maar nou ja, ik krijg er wel een beetje de zenuwen van dat het maar zo weinig zijn. En toen dacht ik, ja, misschien is het omdat ik met Gridbased aan het werk ben. Misschien is het omdat je op vaste tijden, misschien moet ik dat loslaten en gewoon kom lekker journalen als je zin hebt. Maar ja, ik weet dat er dan mensen zijn die 3 uur blijven zitten. En die dan echt, echt heel veel spullen. Ik heb echt een verhaal van iemand. Dat was op Creadoe. Die heeft echt super lang bij mij aan tafel gezeten. Mega veel spulletjes gebruikt. En toen vroeg ik nog maar 7,50 hè, voor de workshop. En me daarna ontvolgd. Echt, why? Super jammer. Want ik dacht dat het heel gezellig was. Dus vandaar dat ik daar de limiet van 1 uur op heb gezet. Terwijl dat eigenlijk, ik daar eigenlijk helemaal niet zo moeilijk over doe. Maar dat kwam dus hier vandaan. En Hardenberg heb ik 2 aanmeldingen nu. Yay. Ik kan me voorstellen dat je nog niet voor oktober aan gaat melden hoor. Dus ik heb vorige week een video geplaatst over de Gridbased. En wat we gaan doen tijdens de workshop. Mocht je nog twijfelen, kijk vooral die video eventjes. Want dan weet je wat we gaan doen. En dat je dus ook je eigen journal mee mag nemen. En gewoon mag komen journalen, vind ik ook heel erg gezellig. Je hoeft niet per se iets met Gridbased te doen als je dat niks lijkt. Dus dat was mijn reclamestukje voor de beurs. Dit is wel denk ik de laatste video dat ik nog iets kan zeggen voordat de beurs in Rijswijk gaat beginnen. Ik sta natuurlijk naast Gaby. En we hebben ook weer hartstikke leuke dingen samen. Dus ja, misschien helpt dat je nog net even. Je kunt bij mij dus met spulletjes van haar aan de slag. En daarna lekker bij haar kopen. Hoe heet ze? Oh, wat erg. Ik weet wel dat ze Samantha heet, maar ik was al verder aan het denken in mijn hoofd. Samantha staat er ook, Crafting Planning Mom. Die staat denk ik aan de andere kant. Ik heb nog geen plattegrond gezien. Maar bij haar kun je ook journalen. Helemaal andere stijl natuurlijk. En ATC-kaartjes maken, las ik nu. Dus we hebben echt wel iets verschillends. Ik doe een beetje mixed media erbij in. Zij doet de ATC-kaartjes erbij in. Dus ja, doe ze of allebei of kies. Of ja, allebei willen we natuurlijk. Dat lijkt ons heel erg leuk. Maar dat over Rijswijk. Plattegrond zal ik delen zodra ik hem heb. En nou ja, schrijf je vooral in. Ik denk dat jullie nu 2 weken van tevoren wel weten welke dag je komt en zo. Ja, maakt mij wat minder zenuwachtig als je je van tevoren alvast inschrijft. Nou, en zoals je hebt kunnen zien, ik heb dus echt niks geknipt aan deze video. En ik heb ook de helft niet echt goed gekeken naar het kleine beeldje. Dus ik hoop dat het goed is en dat je het leuk vond. Ik vond dit nog heel erg kaal. En toen dacht ik, ja, die past daar. En toen was die pagina ineens af. Ja, echt, dat is gek hè, dat je dan 1 dingetje opplakt en denkt, ja, dit is het, nu is de pagina gewoon af. Ik ben echt weer helemaal terug naar mijn steampunk.
Ik hoop dat er nog heel veel mensen heel veel aan steampunk dingen uit gaan brengen. Want ik vind het zo ontzettend fijn. En ik merk dat ik hier het gelukkigst van word. Ik vind het met dat roze en alle dingetjes die ik bij Kirsten had gekocht super leuk om te doen. En maar hier word ik dus het gelukkigst van. Dus ik ga dat andere ook zeker nog wel tussendoor doen. Maar dan een keer één pagina of twee. Of misschien voor een video. Maar ja, laat mij lekker met steampunk en stoere dingen. En ik ben ook helemaal blij dat Halloween eraan komt. Ik hoop ook dat er heel veel mensen met gave Halloween pagina's gaan komen. En wat ik dus ook gewoon het allerleukste vind is om die linkerpagina te doen. En dan ja, rechts gewoon schrijven en wat dingen opplakken. Dus ja, dit is gewoon mijn stijl en dit is waar ik van hou. En ik moet ook nu eens een keer gaan onthouden dat ik dit gewoon zelf moet doen, omdat ik dit het leukste vind. En dat ik niet, ja, ik ben voor mezelf aan het journalen. Dus vandaar dat je dit wel vaker weer langs ziet komen, denk ik. Ik ben nog aan het bedenken wat ik voor september ga doen. Dat wordt denk ik de video van over 2 weken. Maar ik ga hem wel alvast deze week opnemen. Maar ik weet dus nog niet wat het thema gaat worden. Nou, super bedankt voor het kijken. Ik ga nog wat dingetjes eventjes afmaken om net die pagina wat verder, wat meer af te hebben. Heb je nog niet geabonneerd? Dat kan hieronder. Zou ik heel fijn vinden. Nog 31, tenminste nu op dit moment. En dan zit ik eindelijk op die 2000. Ik weet niet wat dat is met die 2000 grens. Dus het zou leuk zijn als je abonneert. En volg me overal gewoon gezellig voor alle updates. Dankjewel voor het kijken en tot volgende week.